girl, she moves the pole. Break it down, take it low. Fine as hell about the dough. Doing her thing out on the floor. Money, money she's making. Look at the way she's shaking. Make you wanna touch, you wanna taste her. Have you lost it for her? Go crazy, face it. So much more than you used to. Knows just how to move and seduce you. Wanna do the right thing and touch the right spot. Dance in your lap till you're ready to pop. She's always ready. When you want it, she want it like an info. The info. Show you where to meet her on a late night till the daylight. The club jumping if you want a good time. It's gonna give you what you want. Maybe it's a new age. You're like my new craze. Let's get together and we can start a new. The smoke's got the club all hazy, spotlights on the injustice, baby. Why don't you come over here? Hoor, want weet je nog dat we zelfs allebei een ring hebben gehad? Ja, die heb ik nog ergens volgens mij. Ja, ik niet meer. Hadden we allebei misschien ook wel een. Hadden we allebei een pink ring waarin stond DDR. Ja, ja, zoiets. Ja. Toen op een gegeven moment mocht ik naar zolder toe. En jij sliep op zolder en toen sliepen we op een gegeven moment naast elkaar. En in die tijd zat ik nog op de LTS. Toen maakte ik op school nog allemaal dingen. Toen heb ik zo'n telefoonlijntje hebben we aangelegd. Ja. Mochten we nog niet de kroeg in, maar we mochten wel naar vrijdansen toe. Dan was het na de les kon je dan een uurtje vrijdansen met een drankje erbij en zo. Ja. Nou, toen begon het allemaal een beetje dat wij het vrouwelijk schoon leerden kennen. Het is dat jij op een gegeven moment bij de Erenaar bent gaan werken. Ja, dat is goed geweest voor mijn maak. Ja. Dat is waar. Toen kreeg je lenzen, toen ging je haren wat korter, dan ging je jasje met je tijger erop ging uit. Ja, Bon Jovi ging uit. Ja, en toen kwam het eigenlijk een beetje los. Ja, vond je dat? Ja, ik ging altijd met Mariska door de stadsport lopen. Voor hem? Ja, maar ook voor de kaasjongen. Dat was ook bij de kaasboerjongen die daar werkte, die was ook wel cute. Nee, dat was echt Rick van de Irnaai. Maar ik dacht, hij is... Weet je wat ik dacht? Ja. Ik dacht eigenlijk van, ja, hij is ook too good to be true. Zeg maar, hij is echt zo, dus ik vind hem echt super knap. Mm-hmm. Nee, van ja, er kan echt geen inhoud in zitten. Dus, maar dat was toch ja, niet... Ja, juist wel. Ja, juist, ja. Inderdaad. Heel erg. Maar dat dacht je van al die jongens? Ja, maar ook wel vooral toen op dat moment met Rick, weet je wel? Well, lucky you. I need you right in front of me. In fantasy, it's plain to see just how to be on me. Backstroke and sweat soaking all into my setting sheet. She's ready to ride, I'm ready to roll. Be in this bitch till the club close. What you gotta do on all floors? And on that shit, you against the law. Different style. In het begin al wel tegen jou gezegd van nou, Wing, ik ken wel een jongen die is wel goed voor jou. Je hebt wel eens tegen mij gezegd dat je een jongen kende die je wel leuk vond voor mij. Ja, maar nou, dat was ik hoor. Maar dat werd mij pas duidelijk toen op het feest van San en Niek. Dat hij dat was die ik bedoelde? Ja, ja. Oké. Ja, maar toch zag ik wel op het feestje van San en Niek. Ja, toch wel die wederzijdse interesse. En dan kan het op dat moment alleen maar zijn geweest dat het puur lichamelijk was. Of weet ik het, dat jullie elkaar gewoon lekker vonden, zeg maar. Er was al een beetje een verhaal gaande dat er twee vrijgezellen zouden zijn op het feest. En nou, dus ja, het kon eigenlijk bijna niet missen. Maar goed, we gingen daarheen. En nou, Wing die zag ik voor het eerst. En toen, volgens mij, toen ging er wel eventjes een... Je hart maakt hem volgens mij even een sprongetje. Ik zie hem al een beetje op een afstandje zie ik hem staan. En zie ik hem al een beetje zo naar binnen kijken van... Oh, jij gaat met mij mee, zeiden die ogen van hem. Dus op een gegeven moment zie ik ze samen kletsen. Dus ik zeg, hey, nou dat gaat de goede kant op. Dus ik kan naar Rick van, hey Wing, die slaapt bij ons. Maar
ze kan natuurlijk ook bij jou slapen. Of jij kan bij ons slapen. Maar ja, dus het ging een beetje heen en weer. Maar aan de andere kant ging het ook wel eigenlijk een beetje te snel. Want ja, slapen doe je niet zomaar bij elkaar natuurlijk. Hey, je weet wel. Met elkaar een beetje te doen. Oh, tuurlijk, Rick is weer op de vizier tour. En jij bent echt de hele avond ben jij ervoor gegaan. Ja, klopt het eigenlijk. En wij zeiden al, want ik had het met Kim er nog over, van Kim zei al van, ja, die Wing is niet zomaar te versieren hoor. Wing is ook wel iemand die, zoals ik het zie, die is ook gewoon een wereldvrouw. Ja, een wereldvrouw en een vrouw van de wereld. Ja. Dus die had ook zoiets van, ik heb eigenlijk geen zin in vriendjes, want dan gaan ze van me houden en dan zit ik eraan vast en dat moet ik allemaal helemaal niet hebben. Is dat er op een gegeven moment werd gitaar gespeeld en dat kon Rick natuurlijk ook heel goed. En Wing die schoof al een beetje naar hem toe en ja, die hing al een beetje met de tong in die gitaar van hem. Maar op een gegeven moment was Wing weg. Het was er even zo'n moment van, nou, wat ga ik doen? Ja, nee, ik had inderdaad wel zo'n moment dat ik dacht van, oh ja, nee, maar ik ga toch wel mee, dacht ik. Ja, hè, want er was toch even een twijfel van, nou, misschien toch maar niet. Of kan ik in een ander bedje belanden? Ik dacht nog wel van, dat is wel een jongen waar ik mijn schuitje mee wil eten. Ja. Maar toen had hij me wel diezelfde nacht nog op huis toegevoegd. En we zijn een beetje heen en weer hiven via de interne mail via huis. En ik dacht van ja, wat is er nou aan de hand met die jongen? Hij komt heel spontaan over en wel iemand met lef. Maar hij zat naar mijn gevoel echt zo vet om de zaak heen te draaien, weet je wel. Was je hem niet aan het uitdagen dan? Nee, ik was gewoon een beetje met hem in het weer aan het mailen. Hij mailde hij nou dat hij, dan maakte hij ook weer zo'n subtiele opmerking, iets van, als ik nu aan baby's denk ik aan sexy of zo. En dus aan mij. En ik dacht van ja, oké, wat wil je hiermee zeggen? Dus op een gegeven moment waren ze heen en weer aan het mailen. En toen zei ik op een gegeven moment van, hey, kont draaien. We weten allebei dat we een keer met elkaar uit willen. Dus waar ik graag heen weer. Sometimes everything seems awkward and large. Imagine a Wednesday evening in March. Future and past at the same time. Make use of the night, I start drinking a lot. Although not ideal for now, it's all that I've got. It's nice to know your name. You don't know anything about me. Ocean, a lake, I need a place to drown. Let's freeze the moment because we're going down. Tomorrow you'll be gone. You're laughing so hard, this all seems surreal. I feel peculiar, now what do you feel? Do you think there's a chance we can fall? You don't know. Don't know anything about me. What do I know? I know your name. You don't know anything about me anymore. I gave up dreaming for a while. I gave up dreaming for a while. I noticed these are mysterious days. De premier. Best wel veel aan Ede toch? Ja, echt toch wel, hè? Ja. Daar gingen we dus avond stappen. Dus ik maar Linde die middag ook tegen mij van, ja, weet je wie er ook komt? Ik zei, nou, wie dan? Ja, Rick. Ik zei, hoe ben jij er nou weer? Ja, ik was bij Kim, bij de kapper. En die vertelde dat. Dus ik had mijn telefoon gepakt met een nummer van Rick.
Dus ik laat hem een sms'je sturen. Dus ik sms hem. Hé, hey, ik hoor dat jij er ook voor bent vanavond. Maar geen afzender. Behaal mijn nummer niet. Maar hij sms't terug. Volgens mij ben je klein en Aziatisch. Maar ik natuurlijk beledigd. Ik heb gezegd, ik ben helemaal niet klein. Want ik ben ook niet klein voor een Chinees. Ze is de eerste kerstdag bij mij blijven slapen. Oh, ze was toen bij jou blijven slapen. En toen kwamen de verhalen echt helemaal los. Toen had je al vrij snel dat je zegt, David, dit is het. Ja. Ik ben echt tot mijn oren verliefd. En na die nacht was het al... Toen zei ik al zoiets van, hoe kan dat nou, man? Ik zei, ja, dat voel ik gewoon. Dit is gewoon een vrouw waar ik kinderen mee wil krijgen, waar ik mee wil trouwen. Nou, dat was echt zo overtuigend dat je dat zegt. Dat had je er nooit gehad. Toch? Ja, dat is helemaal waar. Dat is helemaal waar. Dat voelde het ook gelijk vanaf de eerste nacht dat Wing bij mij toen bleef slapen. Was eerste kerstnacht. Het was zo'n gezellige nacht. Het was zo anders dan wat ik ooit had meegemaakt met meisjes. Maar dat komt ook omdat Wing jou ook helemaal begreep in de dingen die jij zei. En dat jij ook zegt van, joh, zij begrijpt mij ook zo goed. Ja, dat ze niet afhankelijk van mij was. Dat is een heel prettig idee. Ja, maar dat deed je ook een beetje bewust. Ik bedoel, we hebben het toen wel eens over gehad. Dat jij ook zegt van, joh, ik wil niet degene zijn die het vriendje van wil zijn. Als het gewoon... Als zij relaxed rustig aan doet, dan doe ik ook rustig aan. Als zij afstand wil, dan doe ik ook afstand. Wat heb ik te verliezen? Niks. Ja. En toen op een gegeven moment merkte ik gewoon dat Wing... En ik heb het natuurlijk met Kim er wel eens over gehad. Dat Wing steeds meer zoiets had van... Ja, is het toch ook wel heel erg leuk. Kijk, en het fijne ervan weet ik niet. Want die gesprekken die hebben jullie en ik niet. Ja. En toen op een gegeven moment toen was het echt zo van... Nou, dit is gewoon zo serieus dat ik zelfs van Wing had. Zo van, nou, het zat nou echt... Nou, wij hadden eigenlijk allemaal zoiets van... Nou, dit kan nooit lang goed gaan. Zo serieus... Zijn ze niet. Nee. Ja, als het raak is het raak. Oh, dankjewel. Maar toen... kwam ik daar en hij was muziek aan het maken. Toen gingen ze kletsen en zo. En toen, die nacht... Toen hebben we echt heel nacht gepraat. En toen... we zijn heel eerlijk tegen elkaar geweest. Ik weet niet. Ik op een of andere manier... was je echt zo'n soort van klik. Dat is gewoon heel bijzonder. En op een gegeven moment lagen we ook zo in bed. En het was echt zo bijna ochtend. En hij zegt op een gegeven moment van... Ja, vannacht zijn we eigenlijk gewoon een beetje verliefd op elkaar. Maar morgen doen we die deur weer achter ons dicht. En dan stap je weer gewoon het normale leven in. En dat was het moment dat ik besefte dat ik verliefd was geworden in een paar uur. Want op het moment dat hij zei, dacht ik echt van... Nee, Wing, nee. Dat wil je helemaal niet. Je wil niet dat de deur dicht gaat en dat het leven dan weer doorgaat. Dat je vindt die gewoon veel te leuk. Ja. Nee, ik denk gewoon echt. Ja. Ik weet niet. Gewoon. Als je kan spreken over perfectie. En jij weet hoe het voelt, denk ik. Dat is ook gewoon wat ik met Rick heb. Mm. En dan moet ik bijna huilen. Nee. Ja. Nee, ik denk wel, ja. Weet je, dat is ook wel wat ik van hem dan, dat ik nog nooit bij iemand heb gehad. Dat je gewoon zo gelukkig kunt zijn, dat je ook gewoon, weet je wel, daar heel emotioneel van kan worden. Mm-hmm. Nou ja, zoals nu. Ah. Dat is toch mooi. Het is toch ook fijn dat het kan. Nee, het is wel ook echt niet in woorden uit te drukken dan. Mm-hmm. Hoe gelukkig je met iemand kunt zijn. Ja. Fijn. Heel fijn. Daarom ga ik met hem trouwen. Daarom zitten we hier nu om een mooi pakket te maken. Ja. Blood red rose. When you're hungry, I'll fill you up. When you're thirsty, drink out of my loving cup. When you're crying, I will be the tears for you. There's nothing that I wouldn't do. Don't you know I bleed every night you sleep? Cause I don't know if I'm in your dreams. I wanna be your everything. Wear it on your hand. It's gonna tell the world I'm your only man. Diamond ring.
you've got me on your string, diamond ring, baby.